Kijk, dit is de wolf, zegt Jip. En dit is Roodkapje. Het staat allemaal in het boek. Zullen we Roodkapje spelen, vraagt Janneke. Dan ben jij de wolf. Janneke zet haar rode regenkapje op. Ze neemt moeders boodschappenmandje. Nu is ze precies Roodkapje. Boe, roept Jip. Maar al roept hij nog zo hard boe, hij is toch geen wolf. Hij blijft Jip. Maar hij weet er wel wat op. Hij neemt het bruine tafelkleed en dat slaat hij om. En hij loopt op handen en voeten. Boe, roept hij. Nu is Jip echt een wolf. Dag Roodkapje, zegt de wolf. Dag wolf, zegt Roodkapje. Waar ga je naartoe? Vraagt de wolf. Ik ga naar mijn grootmoeder, zegt Roodkapje. Ze is ziek. Ik ga haar een fles wijn brengen. En koek. En sigaren. Nu moet de wolf zo vreselijk lachen. Hij rolt bijna omver van het lachen. Sigaren, roept hij. Sigaren voor jouw grootmoeder. Maar Janneke is boos. Een wolf lacht niet, zegt ze. Dat hoort er helemaal niet bij. Goed, zegt de wolf, ik zal niet lachen. Als jij nu bloemetjes gaat plukken, Roodkapje, dan ga ik vast naar je grootmoeder. Dan eet ik haar op. En dan ga ik in haar bed liggen en dan kom jij. Dat moet je helemaal niet zeggen, roept Janneke. Dan is de aardigheid eraf. Ik mag niet weten dat jij alvast naar het huisje van de grootmoeder gaat. Oh nee, zegt Jip, dat is waar. Dan doen we het over. Dag Roodkapje, waar ga je naartoe? Ik ga naar grootmoeder met wijn en sigaren. En weer moet Jip zo vreselijk hard lachen. En dan zegt Janneke, ik doe het niet meer. En ze zet haar kapje af. En Jip gooit het tafelkleed weg. En ze gaan maar liever naar het plaatje kijken van Roodkapje en de wolf.